gaan eerst midden aan, dan ze zo'n keer fixeren als je recht staat. En dan kan je door met bouwen. De derde productie. We hebben Faust gedaan van Renault. En 2 jaar geleden ook hier trouwens Butterfly van Puccini. En nu Traviata van Verdi. Om te beginnen is het meestal zo dat de regisseur gevraagd wordt. Dat is toch de kapitein van de boot. Dan gaan we het erover hebben in welke stijl we het willen aanpakken. En als we daar een richting in bepaald hebben, ja, dan is het toch gewoon zo dom als we achter een lege tafel gaan zitten en hopen dat het indaalt, zou ik maar zeggen. Ja, en tot nu toe gebeurt dat altijd. 1, 2, 3. Ronnie, iets naar rechts. Andere kant. Vanaf. Nee. En daarin gaan we dus van deze diagonaalspositie dus wegvliegen. Naar... Of we dat gaan vliegen of schuiven of fietsen. Oké, zullen we het gewoon even open laten? Ja. Zullen we het gewoon gaan maken dan vanmiddag? Ja. Oké, prima. Ik heb ooit voor Toneel op Amsterdam, wanneer bij Dode Ontwaken van Strindberg gedaan. En het was een enorme trap van 14 meter hoog. En met wandelen hebben we het echt een enorme bouw. Het paste niet in de vrachtwagen, toen moesten we het nog in 1 vrachtwagen. Die tijd zijn we voorbij gelukkig. En toen heb ik in die trap een heel groot gat gemaakt, waardoor je kon suggereren dat daar een meer onder was met lichtreflectie. En toen paste het wel in de vrachtwagen. Het verhaal ging toen, want daar zijn technici ook heel goed in, dat de maquette op de grond stond en dat de per ongeluk erin ben gaan staan en dat ik het toen maar zo gelaten heb. Dat is niet de waarheid, maar het is wel een leuk verhaal. Naar voren. Ja, wacht maar, komt goed. Het voordeel van een goede maquette is dat je ziet wat je krijgt. Ik geloof helemaal niet in de digitale 3D-tekeningen, want je kunt iedereen belazeren waar die bij staat. Het aantal keren dat we dat gezien hebben en dat het op toneel stond en dacht, oh, nou dat gebeurt je met een goede maquette niet. Maar dan moet je wel een maquette hebben die aansluit bij wat je op het toneel gaat zetten. Ik weet wat ik doe. En die maquette is voor mij het bewijs van wat er op toneel komt. En niet een uitprobeersel van hoe het op toneel moet komen.